Welkom bij episode 2. We gaan vandaag beginnen met de boomhut bouwen. We pakken het bed zodat we daar kunnen slapen. Even kijken waar we erop kunnen. Moeten we naar een goede boom zoeken? Deze ziet er wel goed uit. Wow. Gaan we even een platform maken. Zo. Toortjes plaatsen. Dat wordt het platform. Nu gaan we er een hek omheen maken. Zodat we er niet af kunnen vallen. Zo. En sinds Minecraft 1.7 kun je toortjes op hekken plaatsen, dus dat is heel handig. Hier gaan we ons bed neerzetten. En we kunnen het platform nog groter maken. Hier kunnen we onze chests plaatsen. Nu ga ik even naar het Heidi Hall toe, zodat we de spullen over kunnen brengen. Alle spullen. We laten de workbench hier voor het geval dat. En dan gaan we weer terug naar de boomhut. Oh. Dan klimmen we naar boven.
snel plaatsen voor al die spullen. Hoop. Alle spullen kunnen we nu hierin doen. En dan kunnen we iets anders gaan doen. Wat zullen we gaan doen? Misschien kunnen we kijken of er ergens een opening in de grond is. Het is zodat we dan kunnen minen. Wow, lag. Ziet er goed uit. Rivier. Het is misschien handig als we ergens anders naartoe willen, want dan kunnen we gewoon onze boot pakken. Daar is kool, die kunnen we wel gaan pakken. Even wat eten. En dan klimmen we naar boven. Even blokjes pakken om naar boven te komen. Daar ook nog. De rest laat ik daarvoor later. We kunnen wel wat kippetjes vangen. Zo. Veren zijn handig, daar kun je later nog pijlen van maken. Uit als het tijd is om naar de bomen te gaan. Rennen en daar is hij. Kunnen we nu even wat dingetjes koken? Je hebt 2 planken nodig om 3 kip te koken. 1 plank kan 1,5 dingen koken. Dus dan 2 is 3. En dan hebben we weer wat voedsel. Volgende keer gaan we beginnen met mijnen.
En dan gaan we waarschijnlijk ijzer vinden. IJzer. En dan kunnen we onze pickaxe verbeteren. En dan kunnen we later nog meer gaan mijnen. En dan kunnen we misschien diamanten vinden. Daar is de kip. Even wat spulletjes in mijn chest doen. Tot de volgende keer. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Klik alsjeblieft op het groene duimpje en tot volgende keer.